Na 2 jaar kon het nu weer. Het jaarlijkse Shantycore-festival in het centrum van Ede. Zaterdagmiddag 6 augustus traden, verdeeld over 5 podia, 10 koren op, waaronder het organiserende Shantyzangers Ede. Ook getroffen door een verplichte pauze is Woest en Bijster, het tweejaarlijkse kunstfestival op de Zuidwest-Veluwe. Er zijn fietsroutes langs 19 kunstwerken geïnspireerd op het landschap. Natuur, kunst, rust, een feest voor de zintuigen en de verbeelding. Woest en Bijster wil de bezoeker met andere ogen naar het landschap laten kijken. De nieuwe wethouder van Cultuur Ede, Karen Bijl, deed de officiële opening. Shantycore Festival en Woest en Bijster in de komende uitzending van Mooi Zo vanaf maandag 15 augustus. Kijken hoor!